Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Sporter. Anoushka Koster. Ik ben Anoushka Koster, 23 jaar en mijn grote passie is de wielersport. Ik ben heel erg beleving in deze sport. Hoogtepunten en wat dieptepunten hoor. Ik denk valt al aan het NK en het WK ploegentijdrit. Maar ik kan heel erg danken hoor om mijn team Rabo Liv en om mijn familie. Ik hoop je oren hier weer een grote stap te kunnen maken. En ik vind het heel mooi dat ik nomineerd ben van sportvrouw van Noord-Friesland. Ik hoop dat je mij wil stemmen. Kelvin de Ruiter. Kelvin staat elke ochtend om 6 uur op. Daarna gaat hij eten. Na het eten gaat hij trainen. Hij moet wel. Je wordt niet zomaar Europees kampioen vrachtwagen trekken. Daarna gaat hij weer eten. En nog meer eten. Stem op Kelvin. Ja, ik ga op je stemmen! Echt iedereen stemt op Kelvin. Bart Helmholt. Ik ben Bart Helmholt, vierlepper. Mijn belangrijkste prestaties in 2016 waren het Nederlands record, 21,64 meter en de Nederlandse titel in Gritsjerk. Waarom je met mij stemmen moet is omdat ik stappen ben als vierlepper, dus dit is echt die allerlaatste kans. Verrassend dichtbij. RTV NOF.